Wie is er bang voor de boze wolf? Wie is er bang? Wie is er bang voor de boze wolf? Wie is er bang? Wie is er bang voor de boze wolf? Wie is er bang? Wie is er bang voor de boze wolf? Zeg Roodkapje, waar ga je heen? En zo alleen, zo alleen. Zeg Roodkapje, waar ga je heen? En zo alleen. Ga naar grootmoeder koekjes brengen in het bos, in het bos. Ga naar grootmoeder koekjes brengen in het bos. In het bos zijn de wilde dieren, in het bos, in het bos. In het bos zijn de wilde dieren, in het bos. Ben niet bang voor de wilde dieren, ben niet bang, ben niet bang. Ben niet bang voor de wilde dieren, ben niet bang. Roodkapje, Roodkapje, Roodkapje. Wie is er bang voor de boze wolf? Wie is er bang? Wie is er bang voor de boze wolf? Wie is er bang? Wie is er bang